nieuwste vlaggenschip van de Holland-Amerika-lijn ligt klaar voor de officiële proefvaart. Dat trekt kijkers en filmers en daardoor kunnen wij nu meekijken bij een rondvaart door de haven. We vertrekken uit de Veerhaven. Aan de overkant de Wilhelminakade met de Nieuw Amsterdam 2. We varen door de Maashaven met de graansilo's en de graanelevatoren en wandelen langs de kranen aan de Waalhaven. Het passagiersstoomschip werd, vanwege de crisisjaren, gebouwd met financiële steun van de overheid en met loonoffers van het personeel, door een samenwerkingsverband van Nederlandse werven op het terrein van de RDM. We varen nu langs het haventje van Pernis. Ook toen moest er voortdurend gebaggerd worden. Dit zijn de installaties van de Koninklijke Nederlandse Petroleummaatschappij, de Shell. Bij de steenkolenhandelsvereniging SHV in de Waalhaven zien we het overslaan en bunkeren van kolen. Ook de Nieuw Amsterdam zal hier de kolen hebben ingenomen voor de 8 stoomturbines die voor de voortstuwing moesten zorgen. Koningin Wilhelmina liet het casco op 10 april 1937 te water en doopte het Nieuw Amsterdam. Het kreeg een volledige bescherming tegen brand. De grootste airco-installatie, het hoogste percentage privézwembaden en een theater. De bouwtijd was slechts 27 maanden. En kijk, ook de marine is in Rotterdam aanwezig. We komen weer terug bij de mooi geleinde Nieuw Amsterdam die aan de Wilhelminakade klaar ligt om de hoge gasten te ontvangen. En dat zijn er nogal wat. Honderden genodigden gaan aan boord. Wij volgen hierbij de cameraman van het polygoon die opname maakt voor het bioscoopjournaal. Daardoor zien we een aantal excellenties, captains of industry, burgemeesters en kamerleden aan boord komen en ze werpen een blik op interieur en zwembad. Het is zaterdag 21 maart om 21:15 als de tros wordt losgesmeten. De strook rivierwater tussen wal en schip wordt breder en breder en zo vaart de Nieuw Amsterdam onder kapitein Bijl haar toekomst tegemoet. Nu Hoek van Holland is gepasseerd, zal de werf het schip op volle zee overdragen aan de rederij. Daardoor zal de werfvlag worden vervangen door de vlag van de rederij. Hiervoor verzamelden de genodigden zich op het dek en mag minister-president Dr. Hendrik Colijn de rederijvlag hijsen. Op 24 maart keert de Nieuw Amsterdam weer terug naar Rotterdam. Opgewacht door veel belangstellenden, waaronder gelukkig weer een filmer, zodat ook dit moment voor ons is vastgelegd.